In Overloon is donderdag een gedenksteen voor gevallen drukkers officieel onthuld. Het is een initiatief van de KVGO, de Bond van Grafische Ondernemers. Wat is de achtergrond van deze steen? Ja, de achtergrond van deze steen is dat wij de gevallen drukkers in de Tweede Wereldoorlog, die louter eigenlijk door het uitoefenen van hun vak het leven hebben moeten laten. 5 jaar na de oorlog is een initiatief geweest vanuit het KVGO als eerbetoon naar de grafici. De enorme moeilijke beslissingen die ze hebben moeten nemen, onmogelijke beslissingen. Om ze te eren en om ze te herdenken en om ze nooit meer te vergeten. En dat is in deze hele mooie gedenksteen door Joop Veldheer gemaakt. In 1950 is die in de Van Egenstraat aan de muur komen te hangen. Mee verhuisd naar de startbaan. En na het verhuizen van KVGO naar de Boeing Avenue is gelukkig de gedenksteen op de plek gekomen waar die hoort. En dat is hier in Overloon in het Oorlogsmuseum. Zoals storm met zacht geritsel in de tuin. Of de kat die de kolder in zijn kop krijgt. Zoals brede rivieren met een kleine bron verscholen in het woud. Zoals een vuurzee met dezelfde lucifer die de sigaret aansteekt. Zoals liefde met een blik. Een aanraking, iets dat je opvalt met een stem. Jezelf een vraag stellen. Daarmee begint verzet. En dan die vraag aan een ander stellen. Dat is een gedicht van Remco Kampert. Een aantal oud-KVGO'ers heeft zich gebogen over het feit waar de gedenksteen het beste zou thuis horen. Ja, ik denk dat zij echt bewust bij dit mooie museum uitgekomen zijn vanwege de historie. Maar ook vanwege hoe het museum er nu is praktisch. Zij hebben echt hier laten zien hoe in de praktijk werd omgegaan met de oorlog. Er worden goede vragen gesteld. Dus eigenlijk is dit het museum waar onze grafici, de technici, het KVGO en de mensen die de zoektocht hebben gedaan, bewust hier uitgekomen zijn. Echt een bewuste keuze geweest.